Anneke, dan moet ze voor het eerst een squallen, hè? Ja. Of naar een nieuwe squallen. Naar naaienskwallen, ja. Nou, voor het eerst weer een squal ik, ja. Dat is ik weer even even wen. Dit is het Frieskenijs van dinsdag 1 juli. Een van de dorpen die het geen squallen meer oor had is Siggerswaard. Maar 24 leerlingen is christelijke basissquallen de Vareker te Lieds om terug te gaan. Vjareker is tegengegaan en nou moesten we naar squallen gaan. Ja. Is dat ik de squallen bij Sto vroeger op West is? Ja, naar Haik West. Zij het er op West. Dus ja, weer wel generaties. We hebben wel gezin waar de vierde generatie erop ziet. Dus ja, het is al een hele oude squallen, mooie squallen. Je moest alles van z'n allen en verkeepje en die naar dat en dat naar dat en dat naar dat. Hij helemaal leeg, er zit niks meer in, alleen de lampen en nog stroom. Dus, Ja, dat is heel spiedig. Dat, ja, de het hele uziens is maar, hè, qua leerling en qua, ja. Maar het is wel heel schande. Het is wel iets van het dorp, wat dan echt voortgaat, echt het centrale in het dorp, wat er voortgaat. En, dus, Ik en Jurgen die holpen wel op mijn roem en mijn heidse leem droeg. Er kwam mij de vrachtauto en die helde het spul op. Wat nog oud hout, oud ijzer en dat kwam al hier op de karren. En dat ging toen voort. En je oude basissqual is nog helemaal leeg. Ja, helemaal leeg. Hoe vind je dat je naar een oren squallen ging? Ja, dat vind ik best wel spannend en leuk. Want En ben zo, dan moet je eerst, dan moet je eerst weer even wennen en zo. En ja, dan is het best wel even spannend. ja, neem maar in de auto. Oh, aankom deze kant. Warloop. Anneke, hoe vind je het nou om die bij naar een oren squallen te brengen dan de basissquallen bij Sto heen gangst? Nou, het begint nu wel wat raar en wat kriebeljen. Het is wel heel vreemd. Dat we zo bekend en vertrouwd. En ook komt weer in een onbekende, het grote onbekende. Het is nog heel groot, dus... Dat een beetje zeer? Ja, een beetje bord, ja. Net leuk. Nee. Maar ja. We staan in de auto. Doei, hi. Jelle! Wie is dat? Dat is mijn kameraad. Uit Siggerswaard. Ja, En wist ik blij dat hij ook op deze squallen zit? ja. Misschien komt die kameraad wel nooit te zitten. Nee, hier zit, hij gaat naar groep 5. Hij staat groep 4 uur. Dus dat vind ik wel knap voor hem. Oh, dus er heeft helemaal niet één van die oude squallen bij de klas. Nee. Nou, Moest er maar wat vreden? Ja, Wat dan? mag ik bij Jelle zien? Waar zit Jelle? Ja, die zit in groep 5. Jazeker, kijk maar even. Anders moet je op het hoekje kijken, want het is hiernaast. Dat mag best. Ah, Jelle. Ik kan niet, maar eerst komt bij. het is helemaal mooi. Nou, doei. Wow, ik word gefilmd. Ik heb je lang niet meer gezien. Ik ook jou niet. Nou, Anneke, de hest zou je te plak. Ja, ik ga ze al hier te plak, ja. Ja, al hier in hun eigen klasse, eigen door. Ja. Raar, ja. Ik geloof net dat de bijna soort uitmaakt. Nee. Ik denk de ouders en het dorp had er meer moeite mee als de band.
Dus ja, Mem had het regenmooi gedaan. ja, denk ik wel. Ja. Hij blijft nog mooi zitten. Daar zit hij. En hij zit nog steeds, ja. Deze Merkel die combineert Christ met Peerske. Hè? En de oor van Peerske maar de Christbeem nog. En de Merkel brengt het bij elkaar. Ja. Bij Zoutloon, bij Diekenloos en zo. En dan vind je altijd een heel soort zwerfvuil en plastic en rommel. Maar deze Christbeem is ik net toevallig gekomen vanzelf. Die is eigenlijk van een karrelwoud wijzen of van een... Je kent wel iets van het goede van de meest, dat het van de karre afval is. Nou, zeg ik dat meestal nog. Je zult je net bewust deelgooid het neem ik over net. Maar deze Merkel die combineert dat heel mooi. Die maakt het van de nood en deugd. Hij is alleenig. Ja, maar ik denk dat zijn partner ergens... ik zie hem daar verderop in de wal ook. Hij heeft nooit de zwaar geen route naar duidelijk. Ja? Als het maar de piekjes, dan is het wat te jaren. Ja? Elk had het net op Merkel steen, omdat ze agressief zijn altijd. En alle vogels voetjaaien die in hun omgeving komen. Ja? Eine piekjes en een... Eine piekjes, ja. Ze scoren ze samen onder water, dat treft. Nou. Ze drukken ze voet. Merkel is heel agressief in zijn omgeving. Hè. Die bevucht het zijn kantometers. Ik had er horen Merkels zitten, ze komen net al uit Tabrieden. Maar Merkel is wel een heel agressieve vogel. De meeste vogels zijn wat aardiger. Ja. Oh, dus geen leverende oorvogeltje erin gewoon. Oh, ach, Merkel zit hier ook mooi. No?